In deze video ga ik laten zien hoe je een wedstrijd kan aanpassen die je reeds ingevuld hebt. Je gaat naar het spelen volgsysteem, vervolgens klik je op wedstrijdoverzicht. Dan ga je naar de wedstrijd die je wilt wijzigen. Daar klik je op het wijzigicoontje. Je krijgt een melding of je hem inderdaad wil wijzigen. Vervolgens verschijnt hij bij de weer in te vullen wedstrijden. We klikken op spelergegevens, bijvoorbeeld op invullen met formatie. We gaan door naar de volgende stap. En hier kunnen we nog dingen aanpassen. Bijvoorbeeld dat niet die speler heeft gescoord, maar die speler. We slaan de wedstrijdgegevens op. En de wedstrijd staat nu weer bij de wedstrijdhistorie. Nou, op deze manier kan je nadat de wedstrijd afgesloten is, later nog wijzigingen aanbrengen.